Vastelovend samen van Oud-Poster, die staan hier voor Café Liebes, waar ze vanavond de nieuwe voorganger gaan uitroepen van Posterholt. Je ziet dat de Voskum al heel snel naar buiten gelopen, want de Jut TV11 komt, ik denk het vorig jaar zijn ze met de verkeerde kant op gerend. Maar nu komen ze misschien helemaal weg. Vastelovend samen. Dankjewel Ton, inderdaad, we hopen dat je nu de goede locatie gevonden hebt. En dat is geluk, vorige stond er op een heerbaan waar niks te doen was. Toen was het ook hier op een locatie. Maar dit jaar zit je wel op TT en verzorg ik dadelijk een hele schone nieuwe prins. Gewoon voorstellen. Wat staat er allemaal op het programma dit jaar hier in Poster? Nou, in Poster staat van alles op het programma. Natuurlijk, vandaag hebben we de aftrap met het uitroepen van de prins in de biemusje. Maar volgende week vrijdag dan wordt ook wel de jeugdprins uitgeroepen. Dan gaan we natuurlijk zonnig heel even samen met onze prins en de jeugdprins naar het BCL Trafair. Dan begint we langzaam de adventtijd te komen. Dan moeten we allemaal gaan sporten en een flink traanhouden dat we wel vet zijn voor het vastelovend te doen. Maar vanaf 1 januari wordt gewoon gas gegeven tot 1 maart. Oftewel 2 maanden staat Poster helemaal op de kop. Dus het is gewoon zo, er was een Poster zien, bieden, biemussen. Helemaal waar. Zo, ze hebben dus helemaal door heel Postert heen gestuurd. We gaan eens heel even kijken hoe er zit. Want ze hebben zich helemaal verstopt, die biemussen. Maar ik ben wel bij de mussen. Ja, bij de biemussen. Bij de mussen. Och, daar steekt me een kameraad, zeg. Dat heb ik hem ontdekt. Ja, dan alles goed, joh. Ja, jong, ja. Voor zover het mot, hè. Ja, door de keuken neer. Hier werd prinselijke kook, hier moet ik zien. Vastelovend samen. Vastelovend samen. Och, daar steekt op ik zeg. Ik dacht eerst dat ik bij de lange binnen was, maar liet er wel af, hè. Vastelovend samen, ben je er klaar voor? Ja, we zijn er bijna klaar voor, hè. Ja, wil zich even voorstellen, de kijkers van TV11. Ja, ik ben Koen Simons. Ja, ik kom uit Poolstart. 23 jaar. Ja, en wachten dat ik uit mag geroepen worden, hè. Ja, dat zal wel zo gebeuren. Zo bij de enkele minuten. Sinds wanneer weet ze dat ze prins was? Ja, net na de kermis die in Poolstart wordt. Dinsdag na de kermis belden ze me op met de vraag. Ja, zeg ik het wel weer, hè. Ik ja, dat overrompelde me een beetje. Maar ja, ik moet heel even van nadenken. Ja, natuurlijk heb ik dat gedaan. Dat is maar een kans wat één keer in het leven weer komt, hè. En gaan ze het van de geruchten door het dorp heen? Weten ze dat ze gezweren? Hebben ze het al gerooid? Ik heb van tevoren mijn naam nog na 1 keer gehoord. Dus dat komt wel goed uit. Oeh, dat werd een hele... En de prins, dat had het de Vries niet nodig voor hem te zoeken. Dat werd helemaal goed. Wie geeft ze door het dagelijks leven hier? Ik ben vleegmonteur. Een bijgen bij Vleegveld. En, dus als we de loggen willen, dus met de vastelovend gaan we hier nog te loggen? Ja, soms wel, hè. Als je heb je zo een spreuk? Ja. Mogen we dat wel vast weten? Ja, met scepter, schuif en een glaas bier. Vier voor deze vastelovend met veel plezier. Oh, fijn. Nog een keer, dat weten we ook, want dat was een beetje nerveus. Met scepter, schuif en een glaas bier. Vier voor deze vastelovend met veel plezier. Eén keer voor Olaf nog. Met scepter, schuif en een glaas bier. Vier voor deze vastelovend met veel plezier. Ik kan alleen maar zeggen, een schone vastelovend. Dankjewel. Die adjudant absenneert hier, maar die is even dadelijk wel. Ja, die is even dadelijk wel. Dat komt wel goed. Het veer vrolijk. Wat heb ik gehoord? Ben je uitgeroepen tot de spaghetti prins van Poster? Ja, ik ben de Italiaan geworden hier in Poster. Dus je bent kokend rood gegaan? Ja, helemaal. Hebben ze allemaal lekker met gegeten? Ja, dat wordt overgekookt, de spaghetti, ja. Overgekookt? Ja, dat gaat niet opgelet. Waar kennen we dit weer van dan? Waar ze mee van kent? Weet je wel, de prins met hem, wat die spaghetti maakt uit. Met die fles wien. We gaan even achter en gooien natuurlijk, hè, want dat hoort erbij. Hè. Maar dan hebben ze eerst natuurlijk het boter in de pan gedaan. Uiteraard. Zo. Dus je ziet dat kind zo, dat pak zo in één keer. Zo in één keer, hoppakee, erin. Wem je dat doen? Daar ligt de wien. Daar ligt de wien, dan kreeg ik niks, hè. Dit was de enige prins die mij misgunde om te drinken. Gooi er gewoon lelijk kapot.
Ja. We gaan eens even naar die beelden kijken. Ja? Ja. Ja, is goed. We hebben alles bij ABC. We hebben advocaten, we hebben oplichters, we hebben autohandelaars, we hebben alles erbij zitten. Maar we hebben nog geen kok. Alleen wat zoals spaghetti kan maken, dat moeten we hebben. We hebben de ketel metgebracht. Huffen we eens even op dat we nu de ketel kunnen zien. Even laten zien. Ja, dat is eerst spaghetti. En ik heb ook een spaghetti. En ik heb tagliatelle. En ik heb pasta. En ik heb celery. En ik heb tomaten. En ik heb nog een en ik blijf reuren, en ik blijf reuren. Nou, wat hier allemaal gebeurt, dat heb ik nog nooit met gemaakt. De prins, ik wel de kloten op. De vereniging steekt die boete, die stond nog een luboete. Die zijn al vlekker sterren steken, ik zie niks. Ik zeg de prins van alles, niks. Volgens mij is er nog Mimo gaan eten. Ik weet niet, de zon was nog.